De neonatale intensive care unit van het Academisch Ziekenhuis Paramaat Suriname behoeft waar nodig alle hulp. Met die gedachte en ter ondersteuning van het project van SUEED werd op zondag 3 december een media cookout georganiseerd. 1, 2, 3, 3! De aroma van de verschillende gerechten was al ver buiten de poorten te ruiken. De tweede editie van de Media Cookout op initiatief van de Waardetijd is gisteren gehouden op het achterparkeerterrein van de International Mall van Suriname, IMS. Hieraan deden meer dan 7 mediahuizen als ondersteuning van dit doel. Van lekker eten en snacks tot goed gekoelde sappen waren te verkrijgen. Op het parkeerterrein gingen verschillende mediawerkers los van de pret, terwijl de groep van ABC de gasten bezig hield door middel van spelletjes. We spraken enkele collega's over dit initiatief. Eerlijk zeggen, het was een hele goede samenwerking. Iedereen heeft geholpen, waar hij kon helpen. Natuurlijk zullen er wat schoonheidsfoutjes zijn, maar die nemen we mee naar het volgende toernooi. Maar al, iedereen heeft zijn best gedaan. Ik vind het in ieder geval een heel leuk initiatief om dit dus te organiseren. Ja, jammer genoeg is alles zo snel uitverkocht, dat is wel minder. Maar het is leuk, de sfeer is er. En ik zou zeggen dat we het de volgende keer weer doen en dan kom ik zeker vroeg. Terwijl verschillende media professionals of achter de pot stonden of aan het eten waren, spraken zij hun waardering uit voor dit lovenswaardige initiatief, gezien de hectiek op het werkveld. Bovendien vormde het doel dat hieraan verbonden was een belangrijke drijfveer voor de ingezette middelen. Kijk, in het veld zien we elkaar heel erg weinig. Soms op items kom je elkaar tegen. Maar op zo'n dag is het één gezelligheid. Het is een broederlijkheid. En het is een, we doen het allemaal voor hetzelfde doel. Dat vind ik erg belangrijk. Hey, die pipe is lekker. De mensen zijn komen opdagen. En vroeg, hè? Like 10:30 waren er al mensen. En we waren nog niet eens ready, hè? Ik vind het een geweldig initiatief. Vooral het doel dat ze willen bereiken ermee. Top, top. De culinaire bijeenkomst werd afgesloten met de uitreiking van de Bruine Bonen Battleprijzen. De Surinaamse fotografenvereniging, SUFOF, werd geëerd met de eerste plaats. Terwijl ATV de tweede plaats veroverde en ABC de derde positie innam. De organisatie benadrukt haar intentie om in de toekomst nog meer van dergelijke evenementen te organiseren.